Bent u leerkracht en hebt u toevallig ook overal stapels en stapels met activiteiten liggen door in uw huis? Is het een hopeloos plicht om ze allemaal te sorteren? Of misschien bent u al verplicht voor een school om een bepaald omgevingsboek te gebruiken dat u helemaal niet aanstaat door de kleuren of de bepaalde vorm? Het omgevingsboek. Via een uitnodiging, e-mail, kan u zichzelf al snel registreren. U voegt uw voornaam, uw naam, een gepast paswoord en natuurlijk een afbeelding toe en u kan direct beginnen met uw eigen boeken toe te voegen. Een boek toevoegen is heel simpel. Je geeft het gewoon een naam, je kan het een afbeelding geven en je klikt op aanmaken. Bij veel gebruik ziet uw overzicht er al direct veel kleurrijker en persoonlijker uit. Natuurlijk kan je elk boek ook delen met je collega's. Zo kan je samenwerken aan boeken zoals natuur of maatschappij. Maar dat is niet alles. Ook je boeken kan je makkelijk sorteren door boven gewoon de searchbar te gebruiken. Eenmaal in een boek kun je buitenactiviteiten toevoegen, ook ze configureren of bekijken om te kijken wat dat welke activiteit. Op het overzicht kan je ook de volgorde van je boek zelf bepalen. Dit doe je gewoon door simpel te klikken en te slepen. Ook je profiel kan je rechtstreeks nog aanpassen door gewoon een nieuwe afbeelding op te laden. Het omgevingsboek.